Het watereiland Grien is van Takamierau te bekennen op Google Street View. Dat is het resultaat van een keerwerking tussen natuurmonumenten en Google. De opname is hier binnen van een week maken. Wij gaan dit eiland, Grient, gaan we in kaart brengen voor Google Street View. Dus je kunt straks vanuit je luie stoel kun je dit onbewoonde en niet toegankelijke eiland verkennen en zien hoe mooi het is. Grient is natuurlijk een fantastisch mooie plek, maar ook een heel belangrijk natuurgebied. Het is een beschermd natuurgebied, omdat heel veel vogels hier gebruik van maken. Trekvogels in deze tijd van het jaar, nou, je ziet ze met tienduizenden vliegen, maar ook tijdens het broedseizoen. En ja, het is dus een hele bijzondere plek waar je normaal gesproken niet kunt komen. En zo kunnen mensen toch een kijkje nemen op het eiland. Het is niet te laag. For Google Street View, we believe that exploring the world doesn't need to stop where the roads end. So partnerships like the one with Natur Monumentum uses the Street View Trekker technology to bring parts of the world that people can't see on a regular basis to everyone through the internet. Grien is het eerste natuurgebied dat op deze wijze virtueel toegankelijk wordt. Daarna volg je volle meer natuurgebieden en monumentale gebouwen in Nederland. Major 24.